ben Roman Hageman, ik ben de regisseur van de film. Het is namelijk zo dat een goede vriend van mij een psychose heeft gehad. Dat is ondertussen dan al 3 jaar geleden. En aan de hand van die ervaring ben ik eigenlijk me gaan verdiepen in het onderwerp psychoses. Ik wist eigenlijk niet dat het iedereen kon overkomen. Maar toen zag ik dus dat je gewoon kan overkomen als de situatie even totaal anders is. Dus dat was zelf eigenlijk voor mij ook wel een ding dat ik dacht, hé, dit is best interessant, hier wil ik ook wel wat mee. Is vervolgens een ding waar ik ook heel lang mee bezig ben geweest, samen met ook weer filmmakers in specifiek. Van wat voor filmtechnieken kan ik inzetten om die psychose te vertalen en om het over te krijgen, het gevoel over te krijgen wat ik wil geven. Want dat is natuurlijk uiteindelijk een film. Je wil een gevoel overbrengen op je publiek. En ik hoop dat wij in samenwerking met het spel, het geluid, het camera, het sounddesign en de muziek een heel mooi gevoel kunnen overbrengen, een ervaring kunnen brengen in dat opzicht. Sleet 96, take 1. Toen Roman dus met dat script bij mij kwam, ik was echt onder de indruk. Ik had ook direct allerlei vraagtekens over psychoses, want eigenlijk wist ik daar ook niet zoveel van. Maar eigenlijk in het script zag ik zoveel mogelijkheden om daar een mooi verhaal van te maken. En toen kreeg ik er ook zin in. Vrees. Wat een verschrikkelijk nieuws. En eigenlijk groeide zo die film elke keer een klein beetje. Na elk gesprek met een filmmaker en met een ervaringsdeskundige. Om uiteindelijk toch tot dit verhaal te komen. Als director of photography moet je eigenlijk heel veel antwoorden hebben. En er gebeurt, het is eigenlijk een legeroperatie wat er gebeurt. Want je komt aan bij een huis in Visvliet. En dan komen we met allemaal grote bussen en het huis is ingericht omdat de oma van Mees daar woont. Maar eigenlijk woont Nienke daar. En dus alles is eruit gehaald. En dan moet ons script omgezet worden in die mooie scènes. En dan moet het tot leven komen. En dat tot leven komen is niet zomaar vanzelfsprekend. Dat vergt van allerlei disciplines zoveel energie. Sleet 103, take 3. Nou ja, in eerste instantie zit je natuurlijk met Martijn. En Martijn en ik die hebben de decoupage uitgedacht samen. Dus we weten, we gaan het in 2 kaders doen. 1 vast gelockshot en 1 handheld waar we eigenlijk een beetje mee gaan draaien met Mees. Je kan hele gekke camerastandpunten zoeken en vinden, maar dat hoeft niet per se goed te communiceren. En ik denk dat wij mooie contrasten hebben aangehouden in dat verschil. Wat je daar ziet is qua cameravoering, we hebben eerst wat afstand. We introduceren Mees en we zijn ook wel dichtbij hem, maar op een redelijke afstand. En er zit een opbouw in en ook op den duur gaat het niet goed. En dan zie je dus echt wel handheld camerawerk, dat we echt dicht op zijn huid zitten. Ja, dat is wel gelukt. Wat heel lastig is om voor te stellen hoe speel je een psychose is, omdat er heel veel dingen gebeuren, maar die gebeuren in het hoofd en die gebeuren niet echt. Maar voor Mees dan wel. En zo pakte ik dat dan ook op. Van, het gebeurt gewoon. Echt. Maar eigenlijk wil ik ervoor zorgen dat jij als kijker zo erg met Mees meeleeft, dat je zelf ook niet echt doorhebt of het nou een psychose is of niet. En dat je zelf ook aan jezelf begint te twijfelen. Hoe zet je nou een psychose neer? Wanneer is dat geloofwaardig? Dus dat is wel heel erg gaan kijken hoe dat voor jou voelt. Maar ook heel erg uitzoeken van wat houdt het precies in? Wat doen mensen met een psychose? Hoe zit dat lichamelijk in elkaar? En hoe kom je daar als acteur in terecht? Dus wij hebben bijvoorbeeld inderdaad heel gekeken naar ademhaling, lichaamshouding, dingen juist verbloemen of niet. Snap je? Door niks te zeggen zeg je soms veel meer dan door wel iets te zeggen. Pakte de kern was mijn ademhaling. En toen was het van, alles wat er nu gebeurt, gebeurt gewoon. Ik begon pas achteraf te merken wat het met mij deed, zeg maar, toen we klaar waren volgens mij. Dat de adrenaline zat hier. En dat ik toen ik thuis kwam ook voelde van mezelf, oh, nu moet ik landen. En dat ik in mijn bed lig en dat ik dan denk, dat elk kraakje was dan nog weer even iets. Dat je gewoon in zo'n mindset zit, omdat je er gewoon, wat het gewoon heel veel is. Het begint dan natuurlijk met Corné, die meespeelt. Die presteert daar zo goed. En die gaat met zijn ademhaling mee. En dan wordt er gezegd,
We zijn gestopt. Dan kijk ik naar Rick die de focusspoeling doet. Daar ging het ook even niet zo goed mee. Zelfs Geert, de geluidsman, had niks meer te melden. En iedereen was stil. En ja, dat is toch wel heel bijzonder als je zoiets kan creëren op een filmset. Vanavond is een spannende scène. Je ziet al een hele mooie aanhanger en een auto op de achtergrond. Wat we gaan doen is de aanrijdingsscène. Dus in het verhaal is Mees, onze hoofdrolspeler, die denkt dat hij iemand aanrijdt. En onze acteur die Mees speelt, Corné Kossen, die heeft geen rijbewijs. Dus wij moeten daar een beetje productioneel omheen werken van hey, hoe lossen we het op? We kunnen natuurlijk geen acteur zonder rijbewijs over straat laten rijden. We hebben ook politiebegeleiding. Politie speelt ook in de scène, dus ja, dan kan je geen fouten maken in dat opzicht. Laat ik toch maar even dat nog wat extra verzekeren. Want we gaan nu wel iemand zonder rijbewijs op een trailer zetten. En nou, ik vond dat best wel spannend. Het is echt een topteam hier. Topteam. Ja, hoe bevalt deze week tot nu toe? Keihard werkende jonge mensen. Iedereen staat lekker aan, niemand is aan het dromen. Het lijkt alsof iedereen er heel veel zin in heeft. Ik moet zeggen dat het productieteam echt helemaal knalbal, de boem, bam, alles heel erg goed geregeld had. Je hebt heel veel ervaren volwassenen en wat jongere mensen die toch wat meer leren. Ik zelf ben daar natuurlijk ook een van en je ziet dat iedereen elke dag zich verder ontwikkelt. En dat is niet alleen het jonge team, maar ook de volwassenen. Wat gebeurt er met iemand die dat meemaakt? En denk daarna dat je dan het gesprek kan openen. En dan mensen kan leren begrijpen van dit is er aan de hand. En zodat mensen ook meer kunnen wennen aan het idee en het gewoon snappen. Maar dat zit dus ook heel erg in scenario en weer in sounddesign en weer in al die andere aspecten die de film één ding maken. Ook kleurcorrectie trouwens, dat draagt ook nog heel veel bij. Dus ik ben wel heel blij dat wij op deze manier te werk kunnen gaan met zoveel professionals. En de truc die wij hebben gedaan is dat we de shots in het begin iets langer laten staan. En dan stap voor stap worden ze steeds korter. Waardoor die psychose ook steeds indringender wordt. En op een gegeven moment ga je daar dan weer een beetje uit. Dan blijft hij weer wat langer staan. En dan kun je daarna nog een keer doen. Dan kan hij nog sneller. En op die manier proberen we de gemoedstoestand van Mees dus in het ritme van de montage te versterken. Wat deze film anders maakt als een andere films waar ik aan werk, is dat heel veel wordt verteld met geluid. Dus je hoort bijvoorbeeld af en toe een ruis en een piep en het galmt in zijn hoofd en soms de tonen klinken net niet helemaal te kloppen. Ik denk dat dat is hoe je een psychose kan ervaren qua geluid. Dus dat heb ik proberen na te bootsen. Dat heb ik gedaan door middel van verschillende effecten. Bijvoorbeeld shimmer effect is heel erg galmig want ik denk en chaotisch. En ik denk dat dat heel erg Mees zijn geluid omschrijft. Chaotisch en soms net niet helemaal weten waar iets wegkomt qua plaatsing. Komt het nou links weg, rechts weg? Dus ik denk dat dat wel een hele leuke vertaling daarvan is. Nog één keer omhoog Ja, en dan precies, ja. een hele lange rustige uit, denk ik. Ja. En met het thema van de film heb ik ook geprobeerd om daar iets mee te doen. Dus te kijken hoe ik dat zou kunnen verbeelden. En een van de dingen is door vrij consequent steeds één noot te gebruiken. En dan die op verschillende manieren en op verschillende snelheden te spelen. Maar misschien is die noot wel iets te mooi, toch? Dus als ik een stukje metaal erop leg, gaat dat al heel anders klinken.
Kijk, we hebben al een testversie vertoond aan filmmakers en die kijken er toch heel technisch naar. En eigenlijk is het spannendste hoe het normale publiek er zeg maar op reageert. Hè? Wat werkt, wat komt over. Na de première gaat hij natuurlijk op tournee. En de bedoeling is dat hij echt bij heel veel jongeren terecht gaat komen via scholen. Maar ook universiteit en Hans Hogeschool moeten de film natuurlijk gewoon aan hun studenten laten zien. Dus het is voor mij eigenlijk een hele mooie combinatie. Het filmmaken, wat ook mijn passie is, samen met het maatschappelijk toch wel een mooie stap de goede richting inschuiven. En het is zeker niet een oplossing van het probleem dit, maar het is, voordat je iets kan oplossen moeten mensen bewust worden. En ik denk dat dit bijdraagt aan de bewustwording van het onderwerp.